Ja, en dan zeg ik... Achterlijk doen. Dat is zo de bloedbos. Ja. Anjo, pak de hond erbij. En laat hij groeten op, maar gewoon overal doorlopen. Nee. Dat is leuk. En en niet lachen. Oh, Schatten Schatten muss doch weten, kaufen dich solang die Mami nicht will. Schelen! Neem niet bij je swoont! Opnieuw! Oké, en de camera, en dan zo doen, nee nog niet, en dan maar zo doen. Laat in ons in de gaten, maar gewoon, let op. Goed zingen, let op, zingen. Schatten muss doch weten, kaufen dich solang die Mami. Dat is een leuk, dat zie je niet. En dan trek je allemaal een stommel. Want je mag niet binnen met de schoen. Als ik het zacht lig ik op mijn kop, ja zie je de vinger erop. Ik snap er niks van, hè jong. Wat is dat toch allemaal? Wat is dat toch allemaal? Ja. Nou, allee, kom op, de laatste poging, hè. Oh. Gewoon vooruit. Ja. Schatten muss doch weten, kaufen dich solang die Mami nicht will. Nou hoorde ik meteen. Ik wil hem niet graag. Ja, ik kan daar op die focussen. Heel verschrikkelijk. Oh. Nog een keer aan Jeroen nee lachen. Serieus, hè? Ja. Laat hij nou. Let op, Anjo. Schatten muss doch weten, kaufen dich solang die Mami nicht will. We pakken van een half liedje heen en een half liedje bij die putter. Oeh, maak op het nou gras. Ja, kom maar op. Maak op het nou gras. Maar mevrouw, alles is gras is groen, het gras is groen. Ja, tweede couplet. Tweede couplet pas. Ja. Wat is het zo? Oh, even zoeken. Moet ik alleen zeggen? Even daar. Moet ik weer? Ja, en zeg ze ja, de kampioen. Nee, zie. En twee jaar. Ja, de, ja, hallo. Maak niet goed. Ja, de kampioen. Ja, de kampioen. Bijvoorbeeld daar. Ja, zeker maar. Nee, niet bij je schoont. Nee.
ik niet bij een schoen. Ja, wacht. Oh, Jeroen. Poep aan de schoen. Ja, ik zet hem met... de kampioen. Ja, ik zet hem met tegenleeg. Hey. Ja, de kampioen. Ja, houd dicht nu toch een klap. Opnieuw. Ja, de kampioen. Nee, wacht. Nee. 3, 2, 1. Iemand anders moet Ik kom wel zo. Geef van 3 naar 1 of 2 naar 3. Ja. Nee. Ja, de kampioen. Ja. Oké. Nee, niet meer gezond. Te langzaam. Waar is een haar? Dat zie ik de moe. Ik weet niet hoe dat kunt hoor. Te langzaam. Opnieuw. Wacht even. Nog niet goed. Nee. De kleedst dan maar even beneden. Stond eigenlijk. Jongens. Ja, Chris, staat het zo? Nee, niet meer gezond. Nog ietsje sneller. Nee, niet meer gezond. Ja, goed zo. Die bloemers komen ook. Ja. Ja, onderhand. Goed zo. Ja. Opnieuw. Opnieuw. Je moest niet lachen. Opnieuw. Je moest niet lachen. Opnieuw. Opnieuw. Ja, let op hè. Concentreer. Lekker voor wie vandaan. Schatten moest toch weten. Nou, gaan we voor het bij. Hoe is je naam? Ja, is goed. Oh ja, lekker. Koekoek. Probeer wel eens te lachen. Opnieuw. Schatten moest toch weten. Ja, jongen. Schatten moest toch weten. Hou van die zolang die man heeft niet. Laat in ons in de gaten, maar gewoon, let op. Goed zingen, let op, zingen. Schatten moest toch weten. Hou van die zolang die man Deur toe. Ja.